Zo, goeiedag iedereen te Hulst. Hier heb je de lijnbus 433. Dus aankomst aan Hulst busstation over enkele minuten. Zie, dat is de rechtstreekse verbinding Sint-Niklaas-Hulst. Maar opnieuw jammer. Er zijn enkele bussen, dus ook een bus in de ochtend die om 7 uur hier aankomt. Met terug het vertrekpunt, maar alle andere uren moet je een reservatie voorzien via Hopin. Dus je moet een reservatie doen van Hulst busstation naar het grenspunt en vervolgens nog een keer overstappen. En het was veel beter vroeger met die rechtstreekse verbinding. Het gebeurt ook vaak als die bus daartoe komt, dus de 433, en terug vertrekt naar Sint-Niklaas, dat hij moet vertrekken zonder passagiers, dus dat die bus niet in dienst is. Voilà, nu heb je die bus hier aan de grens. Er staat geen dienst. Dus het is ook wel onbegrijpelijk dat die bus terugkeert naar Sint-Niklaas, maar geen passagiers kan meenemen. Kijk, vroeger had men 3 lijnbussen rechtstreeks van Hulst naar Sint-Niklaas, ook op zaterdag en zondag verbinding. Dus het is van absoluut belang dat er tenminste 1 lijn wordt hersteld. Dus dat betekent opnieuw dus dat je in de dag gewoon de bus kan nemen vanuit Sint-Niklaas naar Hulst of Hulst Sint-Niklaas.